Ja, Peter, je hebt eigenlijk alles al verteld, dus we kunnen het kort. Beste gasten, speciaal welkom natuurlijk voor de Minpres Heeman, ministers De Meza en Zevinger, maar vooral ook voor de directie van de FCCA en haar team. De andere partners, waar ik denk ik namens mag spreken, want ik vind het een enorm voorrecht dat ik hier sta. Utilities, CETAR, Web, Elmar. Ook dank dat jullie erin vertrouwen in hebben gehouden en dat jullie hier weer aanwezig zijn. En dat we hier samen dit mooie project kunnen starten. Maar wat ook een belangrijke partner in dit geheel is en die we denk ik ook moeten noemen, dat zijn de huidige bewoners van Kibaima. Hier links voor mij en rechts voor u. Deze mensen die gaan natuurlijk ook een tijd tegemoet waarin wij hier aan het werk zijn met elkaar. En waar ze mogelijk wat overlast van zullen krijgen. Maar denk ik aan het einde een hele mooie buurman, een buurvrouw erbij kunnen krijgen. Dus uiteindelijk worden ze er ook beter van. Maar in elk geval dank voor het geduld. Ik wil toch nog even terug naar FCCA. En dan met name naar de heer Peter van Poppel en José Paula. Dat zijn toch mensen die ik zie als een drijvende kracht achter dit project. En die, ondanks dat het een tijd geduurd heeft, geloof hebben gehouden in dit project. En die ook laten zien dat een stichting als FCCA in staat is om lange termijn denken te volvoeren. Peter gaf het zelf net al aan. Dit is voor hen ook een leerproces. En ik denk dat het heel bijzonder is dat de woningbouwstichting hier op Aruba deze uitdaging aangaat om voor haar toekomstige huizen en de toekomstige bewoners iets nieuws te gaan doen, een innovatie te plegen. Daarvoor hulde. En ook hulde voor het vertrouwen wat beide heren en Rina natuurlijk ook in ons gesteld hebben en nog steeds hebben gehouden. Maar vooral ook dank voor het geduld. Het heeft misschien wat lang geduurd, maar wat in het vat zit verzuurt niet. Dat zei mijn moeder tenminste al. En daar gaan we ook vanuit. Wat gaan we hier doen? Peter heeft natuurlijk een heleboel gezegd. Het wordt een soort living lab. We gaan hier testen, we gaan hier certificeren, we gaan hier demonstreren. Maar ik denk dat we hier vooral samen gaan leren. Het wordt een open innovatieplatform is de bedoeling. Dat betekent dat de huidige partners openstaan voor andere partners, voor nieuwe partners om mee samen te werken. En dat betekent dat er kansen zijn voor lokale, regionale en internationale small en medium enterprises, maar ook grotere bedrijven. En ook hier wil ik weer wijzen op het lange termijn denken. Dit is alleen maar een succes als we dit durven vol te houden. Dit wordt niet binnen een jaar een supersucces, maar over 5 jaar kijkt iedereen terug en zegt dat was toch een hele goede beslissing dat we dat met elkaar gedaan hebben. Ik denk dat dit het begin kan zijn, maar misschien wel moet zijn van een duurzaam kenniscentrum op Aruba. En misschien moeten we het wel Brainport Kibaima noemen of Kibaima Valley. Naar analogie van Brainport Eindhoven of Silicon Valley. Ik weet het niet, maar ik denk dat die uitdaging ook voor ons ligt. Ten slotte denk ik dat de Smart Community een belangrijk onderdeel is van de ambitie van Aruba om naast toerisme een andere economische pijler op te bouwen. Ik zou het willen noemen een nieuw flagship naast het toerisme. Ik wil onze partners feliciteren, maar vooral ook het land Aruba en de mensen. Het is nu een kwestie van focus en doorzettingsvermogen om deze unieke kans voor iedereen te benutten. Ik dank u voor uw aandacht.